Curaçao weet niet te winnen van Trinidad en Tobago en dat is jammer. Het was een spannende wedstrijd gisteravond in het STK-stadion. Afgelopen vrijdag wist Curaçao met 2-0 te winnen van Jamaica. En als het gisteren ook gewonnen had, zou het nog steeds aan de kop staan van Pool B. Die moet leiden tot directe kwalificatie voor het WK. Maar het werd 1-1. Eerst met een mooi doelpunt van Curaçaose speler Kenshi Goré. En in de tweede helft scoorde Trinidad en Tobago. En daarmee is Curaçao tweede in de pool. En moet in november nog tegen Bermuda en Jamaica. Nou ja, als we allebei winnen, dan maken we nog een hele goede kans. En Trinidad moet nog in Trinidad en Tobago tegen dat land. En dat wordt ook nog of Jamaica moet er ook nog tegen spelen, zo moet ik het zeggen. Dus dat wordt ook nog een hele spannende wedstrijd. In november wordt alles duidelijk. Maar de enthousiasme op de tribunes was er niet minder om. Er waren weer heel veel